Jappie en Kobi Bosma iepenen harendwaren van café en cafetaria Gaatse in Eerste Nijkerk. Voor beiden dreemt dit uitkomt, maar heeft verschillende redenen. Dit was dus een familiepand. Dus ik ben in principe na 41 jaar weer waarom. Ik kan je tot mijn ouders te wennen. En, en ik vind het wel heel mooi dat we het nou hebben om. Ik had altijd wel gedacht van, nou, ik wil het voor mezelf beginnen, maar dat kwam er dan nooit van. En altijd wel mijn plezier in de horeca werkt. En nu wie bij vrienden en dit idee wat op en stiert keer heb, dan gaan we zijn van, nou, dan geven we dat aan, had het lukt. De huishouding verhuizen van Kalmersweg naar Eerste Nijkerk en verneemde de zaak naar Jappie zijn Heid, dit in de 70 jaren de zaak runde. In eerste instantie dat we hier binnenkwamen, toen dacht ik van, er is niks verloren. Alles wat uw Heid erin slaan had, dat zit er eigenlijk nog in. Dus dat we eigenlijk wel thuiskomen, zeg maar. Ja. En is dat nog steeds zo? Nee, dat is net meer zo. Er is ben heel veel dingen veranderd. We hadden wc's ompakt, de snackbar hebben we ompakt. Het enige wat er nog in leidt, daar zijn de vliertegels in de kroeg. En verder is eigenlijk haast alles eruit. Toch is een wichtig onderdeel bewaren, nevens Jappie. De sfeer zat we juist we hadden juist een generale repetitie. Zeiden de mensen van, het is nog iedere keer hetzelfde. Dus de sfeer is vanouds. We hopen dat de mensen het ook mooi vinden dat er weer wat is en dat er weer wat te krijgen is. En dat ze ook even gezellig zitten kunnen. Want er is hier verder helemaal niks behalve een dorpshuis. En dus we hopen dat de mensen dit weer leuk en gezellig vinden. Dus laat de mensen maar komen.